ik even mij, we doen even niet 2 stukjes, Thomas, want toen ben je net samen. Er komt hier ook reclamemeisje van een rockopera. Ja, dat klopt. Vertel. Nou, ik ben hier een Jelly Kalien, iets meer ik al wist van mijn rockopera. Dat was toen nog een mini-rockopera van een Jaloeke. En dat is ondertussen uitgegroeid tot een volwaardige theatershow van Oorloeren. Dat drinkt meestal uit de klauwen, hè? Ja. Vooral als het leuk is. Nou, vooral dat. En dat is het wel. En nou, 2 december speel ik de Man je Friendje in Theater de Korenbeurs. Waar gaat roer? Nou, heel kwart en bot zijn is het eigenlijk een beetje hoe de achteruitgang van onze vrouw. Oh jee. Ja. Daar is de proto nog aan, ik snap die wel. Ja, nou ja, en dat is... Maar hoe vies dat er achteruit gaat? Nou, op sommige vlakken wel. En dat wordt door verschillende factoren gebeurd dat. En dat beschreeuw ik. En dan hoop ik dat mensen dat jaren en denken van, oh, dit moet oors. Straks even de inhoud nog. Ik we nog wel even naar voren, Helly. Maar eerst maar even deze rockopera. Hoe groot is de groep muzikanten was dit met Dost? 10 man. Zo. En ben al je muzikanten nog volle jongens? Ik heb 2 zangers en dan hebben we op een backing track nog backing vocals erbij. En dan hebben we nog percussie, 2 gitaristen, dubbele synthesizer. Volle bak. Ja, zeker volle bak. Hast het zelf helemaal skreun of met deze groep? Ja, ik heb de teksten samen met de zanger deels kreunen. Voor de rest heb ik alle muziek zelf maken. Oké. Ja. Hoe lang ben je ermee bezig geweest? Nou, iets meer dan een hier nou. Ja, hè? Ja. Schreeuwen. Schreeuw. Uitproberen natuurlijk. Ja, zeker. We hadden try-outs hand in februari voor de eerste keer. En ik ga opnames maken en demo's maken. En dat leer ik dan op mensen keer en dan check ik hun feedback. Ja. Ik ga naar Thomas, de rockopera. Hoe heet die eigenlijk? Een nieuw beginning. Een New Beginning. Even kwart dan nog even. Dus hij zei, ik reageer toch op wat er op een op dit tijd toen hoorn is. Nou, de wel heel blij wijze als dat net terug hast. Welke punten hellen ze toen naar voren? Wij maken die de meeste zware genoeg? Nou, dat is wel grappig, want hij zong correct hoe ik zong net hoe natuur en ik zong net hoe politiek. Ja. Dat doen wij wel. Ja. Zeg maar, het is een beetje, hier is correct een call maar imagine. Het is eigenlijk die boodschap, maar dan net zachtjes, maar gewoon hut in niet gehoord aan, zeg maar. Wij zitten zien, even waar, wanneer, hoe laat? 2 december in de Korenbeurs, kwartier uur achter begint de show in Friendship. Te gek, man. Ja. Rockopera, ik hoop dat het in ieder geval een groot succes wordt. Altijd een succes wordt. Komt er dan een vervolg op? Is het vaker doen? Dat hoop ik wel. We ben ik bezig met opnames in Enschede. En die ben waarschijnlijk begin 2020 klaar. En dan gaan we dat uitbrengen en hopelijk een release dan. Op mensen meer weten willen, waar moeten ze dan weten? Dan kunnen ze Shen op Facebook voor een nieuw beginning. Of ze kunnen op mijn website thomaskiphoff.nl Shen. Daar zit ik een artikel. Hoi eens op hechten. Komt goed. Dank u wel.